Oké, we krijgen een walkout. Lekker, kom op. Geef even een icon. Een walkout, lekker. Ik krijg een walkout in een 3-pack. Wat is dit? Nee, voor Nederland. Huh? Oh, we hebben een walkout. Oh, holy shit, wat gebeurt hier allemaal? Jongens, ik ben van DNPNL met een nieuwe video voor je. En vandaag zijn we voor de derde keer achter elkaar. Een video, 3 dagen achter elkaar. En we hebben 100 capex. Oh, zijn er nog 100 capex? Gaan nu even kijken. Tik een duim op deze video. Ik weet niet of ik morgen weer kan uploaden. Maar als we 4000 likes halen, ga ik er alles aan doen. 4000 likes en we gaan 100 capex open. We krijgen de eerste, krijgen we geen walkout. Het is een Cyber Monday. Dat betekent dat er heel veel packjes zijn. Waaronder deze 100 capex met daarin. Ah, niet Ronaldo. Want ja, Ronaldo is natuurlijk een walkout. Ja. Een heerlijk slecht packje om mee te beginnen. Super fijn. Fantastisch. Hebben jullie packs gehoopt tijdens Cyber Monday? Laat het even weten. Deze packs duren best wel lang. Voor mij bij Black Friday waren ze allemaal gelijk weg. Oh, deze is slecht, jongen. 2 keer geen walkout. Hoe kan dit nou? 200 capex, allebei geen walkout. Duits, DM, ja, Leno of zo. Oh, faar, man. In ieder geval, ik wil jullie bedanken voor de super goede support op de video van gisteren. Echt super nice om te zien. En dus 4000 likes, upload ik morgen weer een video. Ik denk niet dat we het gaan halen. Maar ja, als we het halen, zou het wel super tof zijn. Laten we maar nog eentje doen. En geef me even die walkout. Kom op, weer geen walkout. Dit is toch fucking slecht? Waar gaat dit over? 3 packs, geen 1 walkout. 6000 view points, dat is €60. We krijgen geen walkout. Waar gaat het over? Nou, misschien kunnen we er nog eentje doen. Deze is echt slecht, zeg. Wow, yo, wat zijn de kansen? Ja, 90 plus is 2,8%. Je hebt helemaal niks aan deze kansen ding. Geen walkout. Oh mijn god. 4 geopend, geen walkout. Ik had eerder, volgens mij gisteren had ik er ook een paar geopend. Toen gebeurde dit. En dus nu opnieuw gewoon helemaal niks. Dus toen kreeg ik al niks en nu gewoon weer niks. Ik weet niet of Jorginho iets waard is. Ja, 5k is wel lekker, daar niet van. Maar het is niet echt waar je op hoopt, om heel eerlijk te zijn. Nog 200, kan ik er nog 1? Ah, nee, te laat. Helaas pindakaas. Oké. Op zich is het niet heel erg. Ik baal een beetje dat er geen walkout hebben gepakt. Ik heb 4 geopend, geen walkout. Maar ik kan nu wel straks... Oh, wat is dit? Real een speler in voor gegarandeerd 82 plus speler. Huh? Dit is fucking makkelijk. Huh? Hoeveel chemistry moet ik hebben? 30. Met maar 7 zeldzaam. Jongen, ik kan deze ziek vaak doen. Werkt het met alleen keepers is de vraag. Dit is trouwens best wel een makkelijke squadron challenge. Eigenlijk heel makkelijk. Oh, het is niet verhandelbaar. Ja, dat verklaart wel een hoop. Ik heb ook van die inform packs. Zie je er ook nog steeds? Kijk, hou ik even een tweede inform doen. Want ik wil heel graag die Neymar packen. Nee, maar je bent van mij. Lekker zeg, Gerard. Er zijn nog mensen aan het begin van de game dat Zaha wat waard was. Voor mij is die echt helemaal geen ene drol. Die is echt helemaal niks meer waard, Zaha. Nee, gewoon 1000 coins. Aan het begin was die echt nog 15k. Trouwens, mensen, ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal? En wil je zien hoe ik straks de volgende lightninghouse ga openen? Wat ik straks in deze video ook nog ga doen. Maar ja, we zijn natuurlijk nog niet klaar. Nee, zeker niet. Laat dan zeker een duim omhoog achter op deze video. Abonneer dan zeker op mijn kanaal, want dan blijf je op de hoogte van heerlijke smikkelvideootjes. Oh, haal ik nu de rating niet? Are you serious? Jullie hadden gisteren allemaal leuke moppen. Had u geplaatst? Nou, ik heb er echt best wel veel gelezen. En allemaal met een mooie glimlach op mijn gezicht. Ik vond echt dat jullie heerlijke mopjes in petto hadden. Dus dankjewel daarvoor. Hoppakee. En Team of the Week spelletje. Lekker. Ja, je moet altijd een beetje doorkomen. Ik ga nog wel even 2 van die Team of the Week doen. Heb je nog niet op dat heerlijke smikkelbelletje gedrukt naast de abonneerknop? Dan moet je eerst even abonneren. Want anders kan je niet op het belletje drukken. Ja, en je wil erop drukken. Want ik heb eens gehoord, als je binnen 5 seconden nu op het belletje drukt, dan gaat er een heerlijk geluidje afspelen. Namelijk, dat hoor je zacht. Ik ga het nu zeggen namelijk. Binnen 5, 4, 3, 2... 1. Missie Mark. Echt jongens, ongelooflijk. Ik hoop jullie dat gehoord hebben. Mensen, 4000 likes en morgen weer een nieuwe video. Gaat het lukken? Dat is de vraag. Ik doe het ook gewoon iedere dag omhoog. Wordt het gewoon steeds lastiger. Lekker voor jullie. Halen we hem eruit. En hebben we nog steeds een goede chemistry. Leven we in, hebben we 3 inform piece. En een 2-dag plus. Maar 2-dag plus pack is denk ik echt heel slecht. Waarom hebben we 5 packs? Waar heb ik dat nog aan verdiend? Oh ja, we hebben natuurlijk een pre-order pack. Yes. Pre-order. Yeah. Let's go. Geen walkout. Nog nooit wat uitgepakt. Echt letterlijk nog nooit. Ook weer 1 keer in FIFA 14 volgens mij. Oké, Yaya Touré was zo'n 50k. Sindsdien. Oh, heerlijk. Weer helemaal niks. Heerlijk zeg. Lekker hoor. Elke week weer een teleurstelling. Lekker. Begin je week lekker op maandag met een teleurstelling. Oké, kom op. Eerst 2 dag. Oh mijn god. We krijgen een walkout in 2 dag plus pack. We krijgen een walkout in een free pack. Wat is dit? Een inform. Nederlands. Huh? What the fuck? We pikken gewoon Van Dijk uit de 2 dag plus pack. Holy shit. Dit is niet normaal. Dit is niet normaal. Wat is dit voor pack? 82 plus met packen gewoon Van Dijk. Zeg maar 1 speler. What the fuck? Wat lekker dit zeg. Hij is echt ziek goed. Ik ga hem zeker een keer in het team gebruiken. Hij past nu echt lekker in mijn team. Maar ik weet zeker dat ik hem dit jaar nog een keer ga gebruiken. Wat een kaart is dit, jongen. Ongelooflijk. Ongelooflijk, wat een pack. Dan gaan we nog een keertje doen straks. Doe ik even nog de inform packjes. Nou, als die even goed zijn als deze, dan ben ik live. Geef me nog maar een Van Dijk. En dat is overal. Ik krijg weer een walkout. Ik krijg gewoon 2 walkouts achter elkaar. Kom, ik doe het. Nee, maar MAP. Nee, maar MAP. Belgisch. Overal. Nee! Oh, dat kan. Oh, ik heb een. Holy shit, wat gebeurt hier allemaal? What the fuck, dit is hier een tradable. Daar heb ik echt geen, ja, echt geen reet aan. Nou, ik kan hem wel gebruiken, hij is gewoon ziek goed. 88 rated Mertens, wat? We pakken 87 Van Dijk en 88 Mertens achter elkaar.
Wat is dit? Hoeveel is die vent? Die is 200k waard. Ja, ik kan hem natuurlijk niet verkopen. Maar ja, hij is een tradable. Maar deze packs, gast. Wat de heck? Dan laten we maar doorgaan naar de volgende. Geef maar weer een walkoutje. Nee, dit is geen walkout. Nee, het duurt al te lang. Het moet eerder komen, dat logootje. Oh, man. Dit is heel slecht, hè? Ja. Dit is heel erg matig. Roesnak. Ja, matig. Maar die twee packs hiervoor, ongelooflijk. Oké, volgende. Let's go. Komt-ie. Ah, weer geen walkout. Oké. Jammer. De eerste twee invormen waren heel goed. Nee, het was maar één invormpack. En die andere kreeg gewoon Zetag van Dijk. Oude Noor. En het is, matig. Ja, waston. Wasten. Wat een packs. Oké, ik ga even wachten, mensen, tot de packs straks komen om 8 uur. Want dan komen er waarschijnlijk 125k packs. En die gaan we even lekker openen. Mensen, ik zie jullie zo. Oké, mensen, ben ik weer. Als het goed is, zijn er nu 150k packs. Ik ben helemaal vergeten 4 points toe te voegen. Dan moet ik even snel, ik wil het goed gaan. Zijn er 150k packs? Ja, oh, en veel ook. Lekker. Dat is mooi. Dan gaan we ook gewoon aardig wat openen. We hebben 18.000 4 points. Daarmee kunnen we er 7 openen. Laten we hopen dat er walkouts krijgen. Eerst geen walkout. Ik zag het al aankomen. Oh, mijn god. Wat een drama. Dit is al niet normaal. Oh, wat slecht. We hebben heel veel 84's. Dat is op zich wel, ja, best wel veel waard. Dat is op zich wel nice. Daarnaast heb ik ook al wat aardige spelers gepakt. Dus dat is op zich ook wel nice. Als ik in de eerste 4 geen walkout pak, ga ik de rest niet eens openen. Weer geen walkout. Oh mijn god, deze zijn slecht. What the fuck? De 100k's waren ook al mega slecht. Hoe kan dit nou? Akadira. Wat een drama. Nou, nog 2. Als ik daar niks in pak, is het gewoon klaar. Oké, we krijgen een walkout. Lekker, kom op. Geef even een icon. Geef een icon. Wel een gouden speler. Kom, geef wat goeds. Oh, Handanovic. Oh, maar hij is op zich wel hoog. Dat is wel nice, want dan ben je op zich wel aardig veel waard. Oh. Nou, vind je 30k. Op zich wel aardig. Leno, ja, 84. Oh, wat slecht. Nou, we wisten helemaal niks. Wel een walkout, dus ja, dan moet ik ook de rest van de packs openen. Ja, zo is het nou eenmaal. Let's do this. Geen walkout. Ik haal mijn leven. Brahimi. Zien we wanneer is Brahimi 85? Kan Brahimi voetballen? Ik ken hem helemaal niet. We kunnen nog 3, mensen. Nog 3. En we hebben pas 1 walkout. Deze packs zijn zo slecht. Doe mij maar lekker die untradables. Oh mijn god. Ik wens je veel sterkte aan alle mensen die deze packs hebben geopend. Dit zijn namelijk echt de slechtste packs ooit. Wat een drama. Nog 2. Kom op. Geef wat goeds. Ah, man, dit staat nergens op. Deze packs zijn zo slecht. Holy fuck. Dit zijn slecht. Geen 1 in vorm ook. Morata. Holy fuck. Deze zijn slecht. Dit is niet normaal. Nou, laatste. Laten we een doospack doen. Tropic Love. Gaan we. Kom op. Komt-ie. Geen wat goeds. Een walkout, lekker. We sluiten af met de walkout. Dat vind ik lekker. Geen icon, helaas. Wel een gouden speler. Kom op. Dan zie je. Oh, Casemiro. Oh, Fernandinho. Oh, teleurstellend zeg. Heel erg teleurstellend. Ja, jammer dit. Ja. Ik heb wel mijn beste back-to-back pack ooit gehad. Letterlijk. Gewoon mijn beste back-to-back pack ooit. Maar voor de rest, deze packs waren niet heel goed, kan ik je vertellen. We hebben wel Brahimi. Nou, dat is op zich wel chill, want die is wel veel waard, denk ik nu. Ja, meer dan 10k, dat is wel lekker. Nou, list gewoon voor 10, hop, weg is hij. Lekker, niks mis mee. Dat is wel nice. Voor de rest deze packs niet heel goed. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Vond je deze video leuk en wil je nou meer zien? We hebben echt veel coins trouwens, zie ik nu. Kunnen we nog 1 van deze openen. Wil je nou meer zien van mij? En denk je van, nou Koen, dat wil ik zeker. Abonneer het eerst op mijn kanaal. Maar denk je nou van, ik wil morgen meer zien? Dat kan ook. Doe even een duimpje omhoog bij 4000 likes. Morgen een nieuwe video. 4000 likes voor 12 uur, gaat dat lukken? Dat is de vraag. Wil je meer van me zien? Klik dan hier of hier. Wil je me abonneren? Kan ook. Klik dan hier. En dan zie ik je weer bij de volgende video. Ik zeg gelijk veel aan de volgende keer. Ik zeg doei! Later mensen! Doei!